Vandaag in mijn regio de Brabant Toppers. Dit programma wordt u aangeboden door 8 september aanstaande Jannes live in Ahoy. Ga naar ticketpoint.nl. Fort Vada, wij zien u graag.nl. Corendon vliegvakanties en artiestenreizen. abcautolies.nl. Geniet van muziek, voor jong en oud. Een gezellig programma waar je van houdt. Met nieuws, muziek en zoveel meer. Brabant Toppers. Zo gezellig dat u allemaal weer kijkt naar Brabant 10. Een nieuwe aflevering van Brabant Toppers. Met natuurlijk zoals elke week artiesten van Brabantse bodem. En Joop van Tellingen met het laatste shownieuws. Maar we beginnen met een topper van toen. En we zijn trots. Hier is Jan Boezeroen en de Fles. De Fles speelde een grote rol in heel mijn droef bestaan. Omdat ik nooit geen liefde kreeg, ben ik aan de Fles gegaan. Jij trouwe vriend, jij schonk sindsdien mij menig levensles. Ik heb gelachen en geweend bij jou mijn trouwe fles. Mocht ik door de drank bezwijken, mocht ik naar de donder gaan, laat dan op mijn grafsteen blijken, hij kon niet meer op zijn benen staan. Mocht ik door de drank bezwijken, mocht ik naar de donder gaan, laat dan op mijn grafsteen blijken, hij kon niet meer op zijn benen staan. En als ik afgemonsterd was, dan was mijn eerste gang het meisje waar ik veel van hield, mijn hele leven lang. En als een ander naar haar keek, dan flikkerde mijn mes. Dan werd ik om mijn neus wat bleek en greep weer naar de fles. Mocht ik door de drank bezwijken, mocht ik naar de donder gaan, laat dan op mijn grafsteen blijken, hij kon niet meer op zijn benen staan. Mocht ik door de drank bezwijken, mocht ik naar de donder gaan, laat dan op mijn grafsteen blijken, hij kon niet meer op zijn benen staan. En mocht ik 's nachts op de oceaan, wanneer de stormwind brood, bezopen op de voorplecht staan, de fles nog half gevuld. En zijn dan onze marconist, het noodsein SOS, dan gaat mijn laatste groet aan wal, gestoken in een fles. Jan Boezeroen en de Fles. Ach jongens, is toch maar een heel klein stapje als je dan zegt hier is Danny Swinkels en leef maar raak. Als u eens uitkent, dan lach jij steeds naar een ander. Ik weet het zeker, er is veel meer aan de hand. Het lijkt wel of ik dit altijd al aan heb zien komen. Dit is de waarheid, ik sta voorgoed aan de kant. Leef maar raak, doe wat je wilt, leef maar raak. Ik hou me wel stil, maar de dingen die jij deed met mij heb ik echt niet verdiend. Leef maar raak, laat
Het was steeds vroeg in nacht. Maar aan die pijn die ik voel, dat kan jou niks schelen. Alles is voorgoed voorbij, ja alles voorbij. Leef maar raak, doe wat je wilt, leef maar raak. Ik hou me wel stil, maar de dingen die jij deed met mij, heb ik echt niet verdiend. Leef maar raak, laat je maar gaan, leef maar raak. Het is toch gedaan, maar de sleutels die blijven bij mij. Ik wil jou nog meer. Danny Swinkels en Leef maar raak. Dat is wat Joop van Tellingen ook al doet in die vuilnisbak. Want daar komen al die verhalen vandaan natuurlijk, Joop. Al jaren heerlijk in de vuilnisbak. Vertel. Heerlijk, top. Hey, er stond van de week in de Noord-Hollandse krant een lullig berichtje. Pim Maas, de Nederlandse Elvis Presley, was overleden. Was 80 jaar geworden. Ja. En er stond een heel verhaal, foto erbij, want er stond ooit op de foto met Elvis. En het blijkt, hij is springlevend. Hij is 67 en hij heeft zijn gek gelachen. Leef maar raak. Ja, leef maar raak. Ja. Daar heb je het al. Hey, Georgine Verbaan. Ach, die is oververmoeid. Die is gestopt even met alles. Ja, zielig. Hoe oud is ze? Nou ja, een jaartje van 28. Nu al. Dus, nu al. Oververmoeid. Dus ja, kijk uit. Ja. En toen? Eme Raterband. Ja. Die kerel. Tjaka. Ja. Ja, die had 33 frietzaken hier in Brabant. En 1 is er nog over in Breda. En die gaat hij nu sluiten. Hij heeft niets meer. Het is gedaan. Ja, zielig. Het is helemaal over. Over. Hij is het niet meer. Hij is niet meer. Patrick Dano wel. Oh. Hij gaat het zingen ook. Ja, echt waar? Jij bent het helemaal. Hier is Patrick Dano. Jij bent het helemaal, mijn onbetwiste nummer 1, ja, helemaal. Jij bent het helemaal, door jou kan ik de hele wereld aan. Ja, echt mijn ideaal, je bent zo ongelooflijk spontaan. Jij bent het helemaal, mijn ideaal. Wat iedereen ook denken kan, ik twijfel niet aan jou. Ik trek me er toch niets van aan, omdat ik je vertrouw. Het heeft zo moeten zijn, maar alles gaat voorbij. Het is gewoon een feit, verandert niets voor mij. Want elke spier in heel mijn lijf verlangt gewoon naar jou. Je bent gewoon een wereldmeid, de allermooiste vrouw. Ik geef je wat ik heb, het leven is zo kort. Zodat ik elke morgen naast jou wakker word. Jij bent het helemaal, mijn onbetwiste nummer 1, ja, helemaal. Jij bent het helemaal, door jou kan ik de hele wereld aan. Ja, echt mijn ideaal, je bent zo ongelooflijk spontaan. Jij bent het helemaal, mijn ideaal. Patrick Dano, jij bent het helemaal. En als u volgende week weer kijkt naar een aflevering van Brabant Toppers, 6:15 bij Brabant 10, dan bent u het helemaal. En surf ook eens naar onze website brabanttoppers.nl. Geniet van muziek, voor jong en oud. Een gezellig programma waar je van houdt. Met nieuws, muziek en zoveel meer. Brabant Toppers. Dit programma werd u aangeboden door 8 september aanstaande Jannes live in Ahoy. Ga naar ticketpoint.nl. Fort Vada. Wij zien u graag.nl. Corendon Vliegvakanties en Artiestenreizen. abcautolease.nl.
Morgen in mijn regio TVL Koken met Jantje.